15 rondes beslis. Die gebruikelijke aankondigings zal gemaakt worden. Championship of the world. On my left, in white trunks at 50.70 from Argentina, we had the challenger here this afternoon for the flyweight championship of the world in Santos Lacia. Santos Laciar, 50,7 kilogram. En zijn helperbestuurder samen met hem in de hoek van de kruid, Tito Lectori. And white trunks at 50.60 from South Africa. We have the flyweight champion of the world in Vika Terra Matabula. Die oorverdovende gejuich voor Pieter Matabula, 50,6 kilogram. Sy bestuurder en helper natuurlijk, meneer Willie Lok. Hij is dus 0,1 van een kilogram lichter als Santos Lacia. The referee is Mr. Stanley Berg from Chicago, Illinois. And our timekeeper is Mr. Brown Kovasi. Scheidsrechter vanmiddag, meneer Stanley Berg van Chicago. En langs die kruid, twee beoordelaars, samen met hem natuurlijk, is meneer Robert Ferrara en meneer Mike Glena. Albei ook van de Verenigde Staten van Amerika. Die leviete wordt behoorlijk voorgelezen. Niet dat het juist meer nodig is niet, want het is twee ervaren mannen wat daar in die kruid staan. Die een weliswaar 7 jaar ouder is die ander een. Maar Pieter Matabula, zijn ouderdom denk ik niet gaan groot verschil maken nie. Daar die 7 extra jaren ondervinding kan hem dalk handig te pas komen. Toch is het interessant om daarop te letten dat Laciar reeds 50 gevechten achter de rug heeft. En dat Matabula vandaag aan zijn 35ste gevecht deelneemt. Pieter Matabula, 29 jaar oud. En Santos Laciar, 22 jaar oud. Kom. Klok het gelei voor de eerste ronde. En die mannen zullen elkaar stellig eerst zo'n beetje van naderbij bekijken. En samen met mij vanmiddag geen bekendstelling nodig in Zuid-Afrikaanse bokskringen nie. Andries Stein, wat vooral tussen die rondes zal gezels, maar ook tijdens rondes zijn kennersmening zal wagen. Pas geschakeld uit Matabula, die man met die zwart broekie. En die wit broekie wordt gedraaid door zijn uitdager Santos Laciar. Daar is gezegd dat Laciar een bekleier is, maar ik moet zeggen, hij blijft tot dusver bij een mooi koelkop in hierdie eerste ronde, waarvan de helft nou voorbij is. Ja, Matabula maakt van de rechte tactiek gebruik door hem weg te bewegen van Laciar af. Hij moet niet die fout maken om tegen iemand te gaan, want hij is geweldig sterk in de binnengevechten. Een minuut blijkbaar aan ronde nummer 1. En Andries, het lijkt voor mij, hij is toch van plan om daar die lijf van Matabula te proberen aanvallen. Ik verwijs naar die man van Zuid-Amerika. Ja, hij probeert na, hij komt zodat hij zijn lijf al gebruikt. Maar Matabula zal ook natuurlijk baie voorzichtig moet wees voor daar oorhoofse rechter wat Laciar slaan.
Dit is natuurlijk een van zijn gevaarlijke wapens. 30 secondes voor doorblijven. De laatste 5 secondes van de eerste ronde wat aanbreekt. Twee mannen stap terug naar de hoeken toe en wat er tekens kon jij in hierdie skrale 3 minuten lezen, Andries? Wel, hij is baie min om te zien zover, maar Matabula maakt van een baie goede tactiek gebruik. Door om weg te bewegen van Lassier af. En hij gebruikt zijn linker baie effectief. Hij stamelt zo punten in. En Lassier natuurlijk maakt die fout door om onder Matabula te weer omkomen, zodat hij kan aan de lijfje werken. Ons kijkt naar enkele grepen, een stadige actie van dit wat in die eerste van die 15 geskeduleerde rondes gebeuren. Matabula zal natuurlijk moet oppassen dat hij niet in de touw vast wordt. Tweede ronde wat aanbreekt na een redelijke gelijk op eerste ronde. Stevige Karel hier die laatste jaar. En hij heeft geen geheim daarvan gemaakt dat hij graag die langer lijf van Pieter Matabula zal willen aanvangen. Maar hij moet ook rekening houden met daar die lange arms van Matabula. En die zien dat hij die vrouw die linker baie goed gebruikt. 3, 4, 5 keer. Die skare hou hiervan, hulle hou baie daarvan. Dit was een goede combinatie geweest van Matabula. Twee minuten wat doorblijven in die tweede ronde. Laatste jaar het 50 gevechten achter de rug. Waarvan hij die meeste gewend heeft, maar interessant dat hij net 7 uitklophouden gepland in 50 gevechten. Maar een mens kan nooit te gerust wezen, nie. Matabula kan ook niet gerust wezen, dit kan vandaag de 8e keer wees. 24 van zijn oorwinnings was punten-oorwinnings geweest. Een nadeel van Lassier is natuurlijk zijn kortarms. Hij moet hemzelf blootstellen aan houden om nabij te komen, om effectief te wezen. Matabula maakt baie goed gebruik van zijn lengte. Ja, hij is als het ware omtrent met die linker waarmee tot dusver gebokst. Gevaarlijk hou van Lassier daar. Als hij treft zal hij baie seer maken. Klok gaan binnen enkele secondes lui. Dan die einde van die tweede ronde en steeds is daar baie min te kies tussen die mannen. In boks bestaan daar nie halfpunten nie. Als het wel die geval zou wees, zou ik geneigd geweest om te zeggen Matabula dalk met een halfpunt voor. Ja, hij is op hierdie stadium is hij so half puntje voor. Het is nog vroeg in die gevecht, 15 rondes is lang. Het is eindelijk mooi om te zien dat twee mannen hulle sparen hulle self een beetje voor die later rondes.
En hierdie hitte kan natuurlijk ook niet een baie goeie ding wees nie. Daar kan je zien hoe laag hierdie Karel van Oorsee af buk. Hoe hy buiten daar die lang armse bereik die rondheid moet probeer bly. Baie fiks die Argentijnse boksers, hulle maak nie gebruik van stoeltjies tussen rondes nie. Hulle staan. Helpers uit die kruid. En die derde ronde kan begin. Round number 3. Pieter Matabula, een sociale werker bij Mino Kaltenwil. Zijn jong opponent van Argentinië, een man wat zwaar groot geworden is en zeker baie graag roem met zijn vuisten en daarmee ook heel wat geld wil verdienen. Dat is zijn groot kans. Hij is nummer 10 op die wereldranglijst en hier bokst hij vanmiddag in het Orlando Stadion in Soweto tegen die wereldkampioen. En er is bloed aan die rechteroog van Matabula. Achter daar die handskoen wat hij daar tegen de kop houdt. Ja, dit is nou een ongeluk wat dit gebeurt. En daar die linker werkt weer oor tijd. Maar hij werkt prachtig. Lassiaar ook niet kan om zijn linker te gebruiken niet. En dit is die van die mannen samen die horloge bewegen. Zodat albei hoofdzakelijk linksbox en gevolgelijk zoals die horloge loopt al in die rondte en die kruid beweegt. En die pas begint stadig maar zeker baie warm raak. 1,5 minuten van hierdie 3 minuten is voorbij. En Matabula zal definitief zijn kaken weer moet verschillen als hij daar die linker opstopper van hem slaan en te laten zelf wijd opblazen voor daar die gevaarlijke rechter van Lassier wat hij zo uur overbouwt. Daar is weer naar die lijfhouden. Wat ik vroeger niet gevonden voor de dag meegekomen met een spraak van Lassier. Zo wat 30 seconden zijn boksting voor en hierdie derde ronde. Matabula zal definitief een plan maken met daar die rechter van Lassier. Hij komt goed weer met de laatste 2-3 jaar wat hij geslaan heeft. Derde ronde wat misschien met een baie kort kop aan Lassier toegekend kan worden. Wat zaken dan, wat mij betreft, Andries, helemaal gelijk op maat na afloop van 3 rondes. 100% die gevecht is helemaal gelijk op het stadion. Lassier gebruikt nu, hij is bijna meer effectief met daar de rechter van hem. En hij komt nu bijna makkelijker door Matabula zijn verdedigen. Die raad dat ik zal graag van Matabula wil geven is dat hij moet naar zijn rechterkant bewegen, weg van Lassier zijn rechter af, dan kom je natuurlijk weg van naar die oerhoofse rechter af. Zoals je zo kan zien, hij bouwt met zijn oerhoofse actie. Die bekommernis natuurlijk ook zijn oogbank, wat heel wat aandacht ontvangen van meneer Lak. Maar die nodige lapwerk is gedaan, die wond lijkt niet bij ernstig niet. En ons vertrouwen dat zal geen invloed hebben op de uiteindelijke uitslag van hierdie gevecht nie. Ronde nummer 4.
Ik moet zeggen dat Santos laatst jaar voor mij stukken beter lijkt als wat die meeste mensen gedink het en voorspel het. Ja, in die oefenkrit het er nogal redelijk onbeholpen gelijk. Maar vandaag is het heeltemal een andere story. Goeie linker geweest, maar daar die lijfhou. Maar het was 1 voor jou, 1 voor mij. De rechterhoogbank van Pieter Matabula is weer redelijk vrijelijk aan die bloei. Ja, dat kan misschien een groot invloed op die geveg hê, Retief. Dat zal bitter jammer wees dat die geval moet wees. Ja, wat die skrom om lag te buk en onder daar die arms van Matabula aan te bewegen ten einde daar die leefhouwer te planten. Daar die leefhouwer betekent waardevolle punten. Ja, dat is een goede rechter van Matabula geweest. Mooi skoon nou. Maar hij maakt nog steeds diezelfde fout weer om naar zijn linkerkant te bewegen. Dat is natuurlijk in die gevaarlijke rechter van Lassière. Daar is Taikaland. Santos Lassière. Hij laat hem die niks afschrikken, is bij duidelijk. Secondes van ronde nummer 4 wat doorblijven. Dit gevecht, werkelijk waar, in die weegschaal, nadat 4 rondes voorbij is. Daar is 11 3 minuten periode is wat doorblijven. Maar om in hierdie stadium te zeggen, die een man loopt beslist voor, of dat sy kansen, of die andere zijn kansen beter lijkt. Dit zal een groot waagstuk wees. Je kan maar gerust kijken naar daar, die stadige acties skoten ook. En als we zien dat één ogenblik lijkt het alsof een van die mannen dat die oorhand kan krijgen. En in die volgende ogenblik is die omgekeerd bewaard. Ja, ik zal wagen om te zeggen dat Matabula heeft hier rond dat net gewerkt. Hij heeft die eerste schoenen hoog geplant. Lassière was een beetje wild geweest met de van zo wat hij geslaan heeft. Hoogbank van Matabula weer gedokter. Die laatste lafenis die wordt aangebied. En ons wacht voor die klok voor ronde nummer 5. Man in de middel van die kruid, meneer Stanley Berg van Chicago. En dit is wat Matabula moet doen met zijn houden, meer afwisselen. Combinatie slaan. Wel, hij heeft in die vorige ronde zijn rechter meer gebruikt. Nou, zien ons het in hierdie ronde weer. Die fout om boer te slaan. Hij moet van opstoppers gebruik maken. Omdat Lassière is bij korter zijn. Dat is een goede rechter geweest van Lassière. En hij is neer. Hij moet eerst teruggejaagd worden naar zijn hoek toe. Het geeft Matabula baie belangrijke 2, 3 extra secondes. Maar achter die scheidsrechter meneer Berg, die man hier in zijn hoek gebleven. Hij moet weer een slag teruggestoot worden en dan kan hij gevecht voortgaan. Maar Matabula is in die moeilijkheid. Dat was een harde oog geweest. En Lassière heeft net 1 doel voor ogen. Dit is die verovering van daar, die prachtige gordel wat aan die wereldkampioen toegekend wordt. Zo een beetje stoeigrippen wat toegepast wordt. Meneer Berg neem ik genoeg daarmee niet. En Matabula steeds in die moeilijkheid. Hij zal werkelijk waar uitstekend met terugvechten. En hij doet het ook op hierdie ogenblik. Kan hij dit volhouden? Want die lijfhouwer reën ook nou op hem. Jullie twee mannen takel elkaar.
daar, veral wat het waard is. Laatste jaar is nou voor goed op de aanval. En Hij reikt daar die titel. laatste jaar, aan zijn oerijverigheid is geneigd om ook niet altijd naar die scheidsrechter te luisteren. En dan is Matabula dwars deur die touwen. Hij is buitenkant. Hij zit buitenkant die touwen. Zal er die einde van die gevecht wees. Hij klimt terug. En die scheidsrechter beduie dat hij gestoot was. Hij heeft hem dus genoeg tijd gelaten om weer in die kwijt te komen. En een vermaning aan Pieter Matabula dat hij niet moet vasthouden. Die oude reën en als een half minuut hoor. Dat kan dalk nog die laatste ronde wees. Matabula baie diep in die moeilijkheid. Zijn knieën is lam. En nog steeds maken die fouten naar de verkeerde kant te bewegen. Die klok gaat hem waarschijnlijk red. Die klok redt om aan die einde van die 5e ronde. Die ene ronde waarover daar geen twijfel bestaat niet. En dit is dat dit een ronde is wat behoort aan Laziar. We zien een baie bekommerde groepie mensen daar in die hoek van Pieter Matabula. Dit was natuurlijk een perfecte rechter wat hem daar gevangen heeft. En hij was helemaal verdwaasd. Daar kan je zien Perfecte rechter. die hou wat om neergevallen het. En ik denk was het niet voor die feit dat Laziar versuim het om naar zijn hoek toe te gaan, onmiddellijk niet, kon het ook die einde van die gevecht geweest. 100%. Die grotvraag of daar die 1 minuut rustkans voor Pieter Matabula genoeg was. Matabula zal nou al zijn boksvernuft moet gebruiken. Om met die moeilijkheden te blijven, want Laziar is nu op de aanval. Matabula maakt toe voor al wat hij waard is. Maar hoe lang hij al daar die gaten en deuren kan toe, wie weet hem eerst niet, want ik denk hij is redelijk tam. Die straf wat hij in die vorige ronde verduurt, een stuk in de oogbank. Misschien zelfvertrouwen wat zo rapsie geklopt. Dat is alles dingen wat hij omtelt en als 2 minuten oor aan ronde nummer 6. Hij is stadig aan hier uit die moeilijkheid uit moet bekleien. Dit is die enigste raad. Die fout wat hij maakt, relatief is hij staan te stil met die man. Hij moet bewegen zoals hij kan. Hij moet boksen, hij moet van zijn spoed gebruik maken. Heel wat bloed in het gezicht van Matabula van naar de rechteroogbank blij lol. Die gezicht van Santos Laziar helemaal schoon. Weer 3-4 van Arie Paklunkers in die gezicht van Matabula. 60 seconden voor die klok aan die einde van die 6e ronde lui. Ik bemerk ook bloed bij die linkeroog van Matabula, maar het kan wees dat het van haar rechteroogbank afkomstig is. Twee linkers van Matabula, nog in. Het lijkt op de bloed van op zijn neus, zo die brug van zijn neus.
einde van de ronde nummer 6. En ik denk Andries, onder omstandigheden het Pieter Matabula werkelijk waar goed gevaar in hierdie ronde. Ja, hij heeft hem zelf baie mooi die moeilijkheid bekleed. Hij houdt goed koelkop en hij houdt hemzelf uit die moeilijkheid uit, maar hij beweegt nog steeds naar die verkeerde kant toe. Die man had hem een geweldige hou geslaan met de rechter en nogthans beweegt hij naar zijn linkerkant toe. Die gevecht is nog amper halfpad. En een mens kan je eindelijk op hierdie stadium voorspel wie zo ver voor is op punten nie, want de eerste paar rondes was redelijk gelijk op. Maar ik zal zeggen, Lassie heeft die laatste 2 rondes het cijfers bekend. Nou, ik denk dat was vooral die derde ronde en natuurlijk die 5e ronde. Waar die puntenvoorsprong van Lassiaar gebouwd is. Ronde nummer 7. Lassiaar maakt van baie mooi lijf zwaar gebruik om Pieter Matabula se houe te ontdek. En albei mannen op de grond. Maar niet een en die andere in plat geslaan nie. Daar zal niet geteld worden nie. Dit was een hastige vasthouderij geweest. Daar was een vermaning aan Matabula. Handschoenen voor onderzoek en die gevecht kan voortgaan. Matabula lijkt nog even verdwaas. Hij is nog niet helemaal volkomen hersteld. Ja, Matabula was nogal een slag op zijn rug geweest. Hij was buiten die touwen geweest. En nu was hij zo werkelijk waar samen met zijn opponent op die grond geweest. Lassiaar is bezig om ook hierdie ronde syne te maak. Hij gee net niet voor Matabula kans om behoorlijk te herstellen. Alhoewel dat stukken beter nou met Matabula gaan als 2 rondes geleden. Hij is ontzettend sterk. Hij is ontzettend sterk. Dit is nou Lassiaar. 1 minuut bly oor. Lassiaar wat zo even slaag daar geslaan het, maar de scheidsrechter was niet ontevreden nie. En weer een slag is het Matabula wat meer is. Maar weer een slag is het niet met de hou nie. Een glijslag geweest, de balans verloor. Vervolgens kan die gevecht onmiddellijk voortgaan. En alles 30 seconden van die 7e ronde oor. Wel, het is jammer om te zeggen, maar ik denk Matabula is nog steeds bezig met een verkeerde Ja, hierdie keer gemaakt. het hij van blote vermoeienis gaan zitten. Kan dit die einde van die gevecht wees? Zal hij opstaan? 7, 8, 9. En hij houdt nog aan die touw vast. Die scheidsrechter gezels. Hij zei nee. Hij reageert niet behoorlijk niet. Hij wordt op zijn voeten uitgeteld. Die gevecht is voorbij. Een overwinning. Een overwinning 4 seconden voor die klok zou lei voor die einde van die 7e ronde. 2 minuten en 56. En Andries, hoe voel jij over die verloop van zaken? Wel, het was van in het begin af duidelijk dat Lassiaar net daarop uit was om met zijn rechterhand te treffen. En hij heeft Matabula's poot uitgebuit door om te zien dat hij net naar één kant toe beweegt. En hij heeft hem absoluut met daar die rechter helemaal oordonder. Ja, hij heeft toch een linker ook skans bij gekregen, maar zoals je zei, het was die rechter wat om flanken toe gestuurd. Absoluut die rechter. En hele gevecht weer. En die krijgt pandemonium. Groot vreugde onder de Argentijnen, want daar is een stevige klomp van hier. Daar het een hele paar
se mantenía como